Gods woord luidt hier als volgt. En een van de schriftgeleerden, die hen hoorde redetwisten, en wist dat hij hun goed geantwoord had, kwam naar hem toe en vroeg hem, wat is het eerste van alle geboden? Jezus antwoordde hem, het eerste van alle geboden is, hoor Israël, de Heere onze God, de Heere is één. En u zult de Heere uw God liefhebben, met heel uw hart en met heel uw ziel, met heel uw verstand en met heel uw kracht. Dit is het eerste gebod. En het tweede hieraan gelijk is dit. U zult uw naaste lief hebben als uzelf. Er is geen ander gebod groter dan deze. En de schriftgeleerde zei tegen hem, juist meester, u hebt naar waarheid gezegd dat God één is en er is geen ander dan hij. En hem lief te hebben met heel het hart en met heel het verstand, met heel de ziel, met heel de kracht. En de naaste lief te hebben als zichzelf is meer dan alle brandoffers en slachtoffers. Toen Jezus zag dat hij verstandig geantwoord had, zei hij tegen hem, u bent niet ver van het koninkrijk van God. En niemand durfde hem meer iets te vragen. Tot zover in Markus 12, we danken de Heere voor dat gedeelte van zijn woord. Niemand durfde de Heere dan iets vragen, maar dan begon hij zelf om vragen te stellen als wij verder zouden lezen. En dat doet de Heere ook. Nou, we gaan dat gedeelte van Gods woord bekijken. Subiet laat ons ook even bidden om zijn zegen voor de prediking. Heere, wij zijn blij en dankbaar dat u ons uw woord gegeven heeft. Dat de gelegenheid daar is om uw woord iedere dag te openen. Om tijd voor te nemen, om daarin te lezen, het te bestuderen en daarover mediteren. Heere, wij kunnen dat ook samen doen. En dat willen wij ook nu doen. Geef ons open oren en harten naar uw dierbare woord. Bewaar ons van alles wat een afleiding kan zijn. Heere, u weet alles over ons, onze levensomstandigheden. En u weet alles wat voor ons een belemmering kan zijn voor het horen van uw woord. Wilt u die dingen blokkeren, Heere? En wilt u ons hart opwarmen, ons verstand inlichten, onze verlangens naar u doen groeien, onze ziel versterken. Verheerlijk uw eigen naam, o Heere. Wij vragen deze dingen in uw dierbare eeuwige naam en uit genade. Amen. Ik wil met een paar vragen beginnen van morgen. Hoe kunnen wij gezinnen gelukkiger maken? Hoe kunnen wij de maatschappij verbeteren? Hoe kunnen wij de wereld een betere plaats maken? Die zijn ambitieuze vragen. Maar die moeten gesteld worden als we groot willen denken. Nu, welke oplossingen zouden mensen hier voorstellen? Sommigen zouden betere onderwijs stellen als de oplossing. Anderen zouden misschien een voorkeur geven aan meer gezag en consequente opvoeding van ouders voor hun kinderen. Nog een aantal zou gewoon meer liefde opgeven als het antwoord. Meer liefde
in de wereld. Nu, dat laatste antwoord, dat sluit meer aan bij de leer van de Bijbel. En in onze tekst van morgen, Markus 12, vers 28 en volgende, wordt een heel belangrijke vraag gesteld. Wat is het eerste van alle geboden? Met andere woorden, wat is het belangrijkste gebod? En het antwoord van de Heere Jezus omvat de ganse wil van God. Alles wat God wil, dat staat daarin samengevat. En daarom kunnen we zeggen, dit is een grote tekst in de Bijbel. Het kan niet anders, als het de ganse wil van God samenvat. En de Heere maakt het volgende duidelijk, dat de liefde voor God en voor de naaste zijn het voornaamste. Dan kunnen we de vraag stellen, en wie is de naaste? Wel, de Bijbel maakt dat duidelijk, dat is iedereen rondom ons. Dus bij uitbreiding alle andere mensen. Liefde voor God, liefde voor de naaste, alle twee zijn noodzakelijk, alle twee zijn belangrijk. En ja, de liefde voor de Heere, ik wil daar de nadruk leggen van morgen, dat is de titel van de boodschap. Er zit veel in deze versen en het zijn een beetje te lang woorden als ik alles over alles zou proberen te zeggen. Maar laat ons blijven bij de liefde voor de Heere God. Mijn eerste punt is dat de liefde begint bij God. Deze schriftgeleerden, hij komt tot de Heere Jezus. Hij heeft die debatten, de gesprekken al gehoord over het betalen van belasting aan de keizer en ook de vraag van de Sadduceeën, dat is een andere Joodse secte in verband met de opstanding. En dan kwam deze schriftgeleerde. En hij had gehoord dat de Heere Jezus goede antwoorden gegeven had op die vragen. En hij kwam naar hem toe, vers 28, met deze vraag: wat is het eerste van alle geboden? Nu, je zou kunnen zeggen, ja, is dat zo'n gezonde praktijk eigenlijk om te proberen iets uit te halen wat het allerbelangrijkste is? Wel, eigenlijk het is zeker niet slecht. De Heere Jezus doet dat zelf. Er zijn andere versen waarin hij spreekt over de belangrijkere zaken van de wet. De kleinere zaken zijn ook belangrijk, maar er zijn nog belangrijkere zaken. En die zaken gaan om barmhartigheid en liefdadigheid. En ja, alles wat met de ziel, met het innerlijk leven te maken heeft. Maar wat doet de Heere Jezus eerst? Wel, hij richt de gedachten niet op het gebod zelf, maar op diegene die het gegeven heeft. Het eerste van alle geboden is, zegt Jezus, vers 29, hoor Israël, de Heere onze God, de Heere is één. We hebben ook die woorden gelezen vanmorgen uit Deuteronomium 6. En die woorden, die zijn een oproep tot aanbidding. Hoor Israël, de Heere onze God, de Heere is één. Een herinnering voor het volk van Israël in het Oude Testament dat de Heere de enige God is. Als de mens van God afdwaalt, gaat hij heel snel in een andere richting dan een geloof in één God. Die begint ofwel aan afgoderij, die maakt een God naar zijn eigen verbeelding, of die begint te geloven in verschillende goden. God van het land en een God van de zee en een God van de vruchtbaarheid, een God van genoot, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Zoals de Romeinen en de Grieken en veel andere volkeren.
Dus deze woorden, een oproep tot aanbidding voor het volk Israël, die zijn een herinnering dat de Heere onze God, Hij is één. In 3 personen natuurlijk, dat weten wij. Maar het is een oproep te denken aan wie Hij is en wat Hij gedaan heeft. En wat volgt dan? Daarom zult u de Heere uw God liefhebben, met heel uw hart, met heel uw ziel, met heel uw kracht. En die woorden uit Deuteronomium 6, die moesten ook doorgegeven worden aan de kinderen. En anders, hoe zouden de volgende generatie iets leren over God? Dat moest doorgegeven worden. Jezus roept hier tot aanbidding. Denk aan de Heere, denk aan wie Hij is, denk aan wat Hij voor jullie gedaan had. Voor het volk Israël was het een oproep om te denken aan de bevrijding vanuit Egypte. Daarover lezen wij in het boek Exodus. De machtige wonderen die het volk gezien had, moesten een bron van dankbaarheid en aanbidding zijn. Hetzelfde geldt voor alle christenen in alle generaties. Denk eerst aan de Heere, wie Hij is, aan al zijn eigenschappen, zijn karakter daarmee bedoel ik, zijn eenigheid, maar ook zijn drie-eenheid. Zijn eenheid en zijn drieheid als je wilt. 3 personen, 1 God. En alles wat wij kunnen leren in Gods woord over wie God is en hoe Hij is, wat voor een God Hij is. Ik heb een aantal dingen gewoon opgeschreven. Ik ga die niet uitgebreid gaan uitleggen. Maar Gods besluitvaardigheid, de plannen die Hij maakt. Gods kennis. Hij weet alles over ons. Gods voorkennis. Hij weet wat gaat gebeuren voordat de dingen gebeuren, omdat Hij zelf die dingen bestuurt. Gods almacht. Hij kan alles doen. Zijn soevereiniteit. Hij is koning. Zijn onveranderlijkheid. Hij kan zich niet veranderen. Dat hoeft ook niet. Hij is al volmaakt. Niemand kan hem dwingen om te veranderen. Zijn heiligheid. Een andere woord voor zijn volmaaktheid. Dat zet hem apart. Zijn kracht, zijn sterkte, zijn macht, zijn trouw, zijn goedheid, zijn geduld, zijn genade, zijn barmhartigheid, zijn liefde, zijn toorn en zijn ondoorgrondelijkheid. Wie heeft God ooit kunnen begrijpen volledig? Dat is een onmogelijke taak. En God doet dingen die wij niet begrijpen. Soms laat ons dat eerlijk toegeven. Maar het is onmogelijk voor ons om alles over God te kunnen begrijpen. Dus zijn ondoorgrondelijkheid, dat hoort bij. Maar Jezus hier, Hij roept op hier. Met een focus op de persoon, de God die het gebod gaf. Het eerste van alle geboden is: hoor Israël, de Heere onze God, de Heere is één. Jezus roept ons op om God te aanbidden. En Hij is waardig om alle lofprijs en aanbidding te ontvangen. De liefde begint bij God, omdat God liefde is. Mijn tweede punt van morgen is: de liefde betrekt de ganse mens. Ik lees even vers 30 hier voor. En u zult de Heere uw God liefhebben met heel uw hart, met heel uw ziel, met heel uw verstand en met heel uw
kracht. Dit is het eerste gebod. De ganse mens moet betrokken zijn bij het liefhebben van de Heere God. Alle gedeeltes moeten samenwerken, hart, ziel, verstand en kracht. Niet enkel een gedeelte van de mens, maar het volledig mens. Hart. Wat is het hart in de Bijbel? Dat is het centrum van de mens, de drijfkracht, de diepste motivatie, belangrijkste gedeelte. Er is een tendens in onze moderne cultuur om het hart één te maken met de emoties. Eigenlijk, dat is niet hoe de Bijbel dat woord gebruikt. Het hart is de drijfkracht van de mens. Wat is belangrijk voor een mens? En dan ziel. Ja, de Bijbel splitst de mens op in ziel en lichaam. Soms is ook het woord geest gebruikt. En die zijn min of meer wisselbaar. Ziel, dat komt 100 keer in het Nieuwe Testament voor. Psyche, en wij krijgen woorden zoals psychologie en daarvan. Het woord geest wordt vaker gebruikt in het Nieuwe Testament, 370 keren. Ziel en geest is waarschijnlijk hier een verwijzing meer naar het emotioneel gedeelte van de mens. Het verstand, dat spreekt een beetje voor zich. Het gaat meer om de brein, het denken van de mens. En dan de kracht, het lichaam in het algemeen, handen, voeten, hoofd, noem maar op. Alles wat we zijn en hebben, dat alle kracht mag gebruikt worden om de Heere God te aanbidden. De ganse mens moet daarbij betrokken zijn. Een meditatie over de Heere, dat zal leiden tot lof en aanbidding. Ik hoorde een tijd geleden, het was op een YouTube-film, een predikant gaf een interessante opmerking. Geloof kan soms op de verkeerde plaats zitten in een mens. En hij gaf voorbeelden. Er zijn mensen die geloven met het hoofd. En ze zijn van bewust wie de Heere is. Ze zien de dingen in de Bijbel en wat hij gedaan heeft en al de heilsfeiten. De openbaring van onze Heere en zijn geboorte en zijn leven, zijn kruisiging, zijn opstanding, zijn hemelvaart en zijn heilige bediening als hoge priester en middelaar totdat hij terugkomt om alles af. En ze weten het allemaal. Maar er zijn mensen die dat enkel in het hoofd hebben, als het ware. En die predikant, hij sprak over een geloof dat een voet te hoog was. Een voet, 30 centimeter zou ik beter zeggen, dus dat is begrijpelijk, maar een voet te hoog. 30 centimeter zat hier. Het moest lager zijn in het hart. Maar er zijn ook mensen die het te laag hebben. Ja. Het is in de buik. De buik. Dat is een geloof dat enkel in de emoties zit. De gevoelens. En mensen die worden doorgestroomd op een golf van gevoelens. Ja, 1 dag in de wolken, volgende dag in de kolken. Ja, en zo gaat dat. Boven, beneden. Dat is een geloof. Het zit in de buik. Te laag. Een voet te laag, dat weet ik niet, maar te laag. Moet in het hart zitten. Hart is het centrum van de mens. Dat is waar het moet zitten. De drijvende kracht. Geen onderdeel van het leven, maar echt het belangrijkste. In het hart, niet enkel in het hoofd, niet enkel in de buik, niet enkel in het lichaam. Overal.
De liefde betrekt de ganse mens, dat wil onze Heere hier tonen in deze woorden hier in vers 30. Maar niet enkel dat. Nog, en dat is mijn laatste punt eigenlijk. De liefde betrekt het ganse vermogen van de mens. Nu, met andere woorden, wat wil dat zeggen? Het is niet enkel dat alle onderdelen moeten betrokken zijn. Hart, ziel, verstand, kracht, allemaal betrokken, maar allemaal volledig betrokken. Niet enkel een stuk, maar volledig. Volledig. Jezus gebruikt een klein woord hier, maar het is zo krachtig. En ik heb het over het woord heel. En hoeveel keer herhaalt hij dat? Wel, kijk met mij opnieuw samen naar vers 30. U zult de Heere uw God lief hebben met heel uw hart en met heel uw ziel, met heel uw verstand en met heel uw kracht. Dus alle onderdelen van de mens, als ik dat woord onderdeel mag gebruiken, die moeten betrokken zijn en ze moeten volledig betrokken zijn. Heel uw hart, heel uw ziel, heel uw verstand, heel uw kracht. En wat gebeurt als dat niet gebeurt? Wel, je kunt iemand dan hebben die belijdt, ik geloof, ik heb de Heere lief. Maar als het niet op deze manier gebeurt, dan is het minder dan 100%. Het is een soort halfhartige christen. En de halfhartige christen is gewoon onregelmatig. Die leest in zijn Bijbel misschien voor 1 of 2 dagen en dan vergeet het voor 3 dagen. Of soms langer. En die gaat misschien 1 keer in de maand naar de kerk en is 4 of 5 weken voordat je die weer ziet. En die bidt onregelmatig. En resultaat, die heeft een zwakke getuigenis. Heel uw hart, heel uw ziel, heel uw verstand, heel uw kracht. Het is maar een klein woord, dat heel. Maar het is toch zo krachtig en zo belangrijk. En de Heere is het waardig. De liefde van God laat geen enkele andere toewijding. Nu, we weten dat deze woorden een samenvatting zijn van de ganse wet Gods. De liefde voor hem, de liefde voor de naaste. Ik zou meer kunnen vertellen over de liefde voor de naaste, maar misschien is dat voor een andere keer. Maar als u bekend bent met de 10 geboden, weet u dat die in 2 kunnen opgesplitst worden. Er zijn 4 geboden die om God gaan en 6 die met de liefde voor de naaste te maken hebben. Nu, ik wil eigenlijk de nadruk leggen over de liefde voor God van morgen. Gedeeltelijk omwille van de tijd, maar anders wordt het echt te uitgebreid. Maar de liefde voor God, dat is een samenvatting van de eerste 4 van de 10 geboden. En de eerste 4 van de 10 geboden, ze draaien rondom de volgende vragen. Wel, er is maar 1 God. Wie moeten wij aanbidden? Wel, de Heere God en Hij alleen. Gebod nummer 2 gaat om afgoderij. Geen gesneden beeld.
is letterlijk de uitdrukking en we kunnen dat op verschillende wijzen doen. Maar het gaat om de vraag, hoe moeten wij God aanbidden? Wel, niet met onze eigen verbeelding. Maar wij aanbidden hem zoals hij is en op de manier waarop hij aanbidding wil ontvangen. Dat is ook heel belangrijk. Deze wereld zit vol met een of andere vorm van religie. Maar het is ook heel belangrijk om de vraag te stellen, en heeft God zelf ooit dat gevraagd? Wat wil hij? Wij aanbidden hem op zijn manier. Dat is de essentie van het tweede gebod. Derde gebod is geen misbruik van Gods naam. En dat draait om de vraag, hoe moeten wij omgaan met zijn karakter? De naam van God is een andere uitdrukking voor zijn karakter. Wie hij is, hoe hij is. Hoe moeten we omgaan met zijn karakter? Wel, met eerbied en respect, met aanbidding. Vierde gebod. Het gaat om een soort voorteken van de eeuwigheid. Een sabbat. Een eendag sabbat is eigenlijk in de schepping ingesteld. Dat kunnen we lezen in Genesis 1 en 2. Het werd aan de Israëlieten ook gegeven als een teken dat zij zouden denken aan de Heer, dat ze zich op een extra toegewijde manier aan hem konden denken op die dag, rust van hun werk. Dus ze hadden de gelegenheid. Dat draait om de vraag, hoe moeten wij zijn dag benutten? Wel, om hem te herdenken en in zijn rust te komen. Dat is de letterlijke betekenis van Sabbat. Sabbat is een Hebreeuwse woord. Het betekent letterlijk rust. En de Heere maakt voortdurend verwijzing naar de rust. De oproep om in zijn rust te komen. Kom tot mij ieder die vermoeid en belast is. Ik zal u wat geven? Rust. En dat een rustdag in de week is een soort voorproef van de eeuwige Sabbat, de eeuwige rust die komt. Wat is onze reactie daarop? Wel ja, onze eerste reactie is, we kunnen dit niet. We kunnen de Heer niet aanbidden zoals hij het wil. We kunnen het niet met al onze onderdelen en volledig betrokken. En waarom? Omdat we zondaren zijn. Omdat wij tekort komen. Maar het goede nieuws van het evangelie, Christus is voor zondaren gestorven. Is er iemand hier van morgen? U weet echt niet of u op een dag ooit in Gods rust zal gaan, of u het eeuwig leven heeft. O, Christus is gestorven voor zondaren zoals u. Geef ik de oproep, kom tot hem. En de meerderheid van ons, dat durf ik geloven. We zeggen, Jezus is mijn Heer. Hij is voor mij gestorven. Hij heeft verzoening voor mij gebracht. Hij is bij mij. Wij weten, wij komen steeds tekort. De samenvatting van zijn gebed, dat is veel klein, maar de uitgebreide betekenis, nu welke wij kiezen. De kleine samenvatting, de uitgebreide betekenis. We komen tekort, we zijn zondaren. Maar de Heere nodigt ons steeds terug naar het kruis, om onze zonden te belijden. En ik wil even afsluiten van morgen met woorden uit de eerste brief van de apostel Johannes, hoofdstuk 1, vers 8 en vers 9. Als wij zeggen dat we geen zonde hebben, misleiden wij onszelf en is de waarheid niet in ons.
Er waren mensen in die tijd die beweerden dat ze geen zonde hadden. Johannes maakt het duidelijk, zij misleiden hunzelf. En als wij het zeggen over onszelf, misleiden wij onszelf. We zijn zondaren, dat is de realiteit. Maar, vers 9, als we onze zonden belijden, hij is getrouw en rechtvaardig om ons de zonden te vergeven en ons te reinigen van alle ongerechtigheid. Hij nodigt ons steeds weer en weer terug om onze zonden te belijden, terug te keren naar hem. En welke dag beter, het begin van een nieuw jaar, om goede voornemens in de Heere te maken. Heer, help mij om terug te keren naar u. Als u afgezwakt bent, als u halfhartig geweest bent, als u onregelmatig geweest bent. Christus stierf voor zondaren en hij roept zondaren steeds terug tot hem. Amen. Laat ons bidden. Heere, wij danken u voor uw liefde en uw genade. Wij danken u dat uw armen steeds open zijn. Om zondaren tot u te roepen. Voor de eerste keer. Of om terug te keren na zoveel mislukkingen. Zoveel onregelmatigheid en zoveel zwakheid. Heere, wij danken u voor uw genade. En voor uw liefde, voor de kracht die u schenkt. En Heere, voor uw bereidwilligheid om uw leven af te staan. En Heere, we willen dat nu ook herdenken door het vieren van het avondmaal. O Heere, help ons om dat te doen op een eerbiedige manier. Wij vragen het om uw naams wil en uit genade. Amen.